Welkom allemaal in een nieuwe aflevering van Team Park Zo TV Channel. Wij zijn vandaag in Frankrijk, meer bepaald in de Bocasse. En wij testen vandaag voor jullie Parc du Bocasse. En blijf kijken tot op het laatste van het filmpje, want dan geven we onze mening van het park. En voor de melie-lovers, blijf zeker kijken, want hier heb je een surprise in dit park. Tot straks, bye bye! Parc du Bocasse is gelegen in Bocasse in de Seine-Maritime streek op 28 kilometer van Rouen. Het park is ongeveer 6 hectare groot en het is ideaal voor het jonger publiek. Mis de rollercoaster Orochi en de familie attractie Apiland zeker niet. Meer informatie op het einde van deze video en op de parkfiche van het park op onze website. C'est là, hein. Oh, nog een eentje!
Maar best que toi tu aimes le public. Zo, ons bezoek aan le Parc du Bocasse zit erop. Een parkje gelegen in Le Bocasse in Frankrijk, in de nabijheid van Rouen. Een heel leuk, klein familieparkje. Voor jong en oud, meer voor jong natuurlijk. Maar er staan hier toch wel een aantal attracties om u tegen te zeggen. Zoals Orochi, de waterattractie met de bootjes waar je eigenlijk met liften zelfs naar boven gaat. Dat is denk ik de eerste keer dat ik een boomstammetjes attractie doe met een lift. Er staan hier nog een aantal rollercoasters, weliswaar kleintjes, staat hier nog een wilde muis. Er is een heel gedeelte achteraan voor de kleintjes, maar alles is hier heel mooi gethematiseerd. Sfeervol, leuk om in te vertoeven. Ja, echt wel heel top gedaan van deze familie hier die het park beheert. Het is zeer, zeer sfeervol. We hebben hier ook iets gegeten en de burger hier juist voor ons. De burger was oké, frietjes waren lekker. Echt een leuk pretparkje. En voor de fanaten van Meliepark, zoals dat je het gezien hebt, is er hier Apiland.
En dat is een beetje de attractie zoals dat was buiten. Ja, in Meliepark was het met een bootjes dat je vaarde natuurlijk. Hier is het met een elektrisch treintje. Maar ja, kijk, het is mooi gemaakt. Het doet mij denken aan vroeger de Melie, dat ik zoveel keer bezocht heb, beter als kind. Dus ja, dat deed wel iets. Allee, en het is ook mooi gemaakt. Hè. Het is echt wel tof, zeker voor de kleintjes. Nu, ik zeg het, ze hebben hier ook zo'n shooting ride met vikings en zo. Nee, piraten, sorry, piraten. En dan de boerderij, dan heb je een viking coaster ook en zo verder. Dus het is echt heel mooi gethematiseerd, leuk. Zeker eens komen, Parc du Bocasse, nabij Rouen. Echt wel een leuk middagje of dagje. Plezier! Zo, blijf ons volgen op Facebook en Instagram www.teamparzo.com voor meer informaties over de hotels, de parken en de restaurants. Voilà, kom zeker langs. Parc du Bocasse. Test Orochi of Orochi, ik weet niet hoe dat je het uitspreekt. Orochi. Orochi. Gezondheid. Test die uit. Hij is mega. En met de decors en zo. Super. Doen. Komen. Parc du Bocasse. Bye bye.